Welcome. This is the energy vibration Lezing for the sun, moon, and rising stier mensen and as a Steenbok mensen. And it is the energy vibration for all sun, moon, and rising Steenbok mensen. Het is de maand van Augustus 2017 en de maand begint en is the energy vibration van de hermit. Je op zoek naar je innerlijke licht. Oké, je op zoek naar je innerlijke licht. En daarin is jullie gaat het best wel vinden. Als we gaan even kijken en we kijken, we hebben best wel de energy vibration van vuur in de beginning van de maand en we eindigen de maand met een aarde element en dat is zeer positief. Jullie twee laatste week in de maand is zeer goed. De eerste week, de tweede week en de twee laatste week van de maand is goed. In deze week hebben wij voor jullie energy vibration de 2 van cups. De 2 van cups is dat deze maand is een maand dat is goed voor samenwerking en samenwerking in de liefde en werk en liefde, oké? So it's a new beginning in your werk en liefde. This is best wel positief. We hebben 5 weken, als ik heb gezegd, en het wordt zeer positief. Dus we gaan even bekijken wat gebeurt. In de eerste weken, we hebben een verrassing komen in. En we hebben de page van zwaarden, de zon van zwaarden in het omgekeerde. Zon van zwaarden in het omgekeerde. En met hem in het omgekeerde krijg je best wel balance in je leven en een groot verrassing, whatever de situatie is, een groot verrassing komt in je leven en dit is zeer positief. Dus dit staat met een goede opbeat voor jullie Steenbok in de eerste week, omdat je krijgt een grote verrassing. Iets wat je hebt niet verwacht. In de tweede week hebben wij de 2 van zwaarden. 2 van zwaarden is eerst positief. En dat heeft mee te maken met de liefde. Je krijgt duidelijkheid in een situatie. En daar komt contracts. Nieuwe contracts, samenlevende contract, dat soort van dingen. Of iemand vraagt je de ambt in te gaan trouwen. En dit is zeer positief. Dus whatever de situatie is voor jullie. Je gaat even zien een positieve outcomes in de liefde. Want je krijgt duidelijkheid. En je weet dat ja, dus is degene. Ik ga even verder. En samenwonen. Samenleven contract, dat soort van ding, kom op in de tweede week en dit is best wel goed. Als we gaan even kijken in de derde week, hebben wij die energy vibration van de 10 van zwaarden, whatever de leugens en whatever de mens zit je te doen, daar komt een swift eind samen, een swift eind, whatever it was, en swift eind, dus als mensen zitten jou te liggen en bedriegen en dat soort van ding, daar komt echt een swift eind in de derde week en dit is best wel goed. De eind komt en je gaat even zien positieve dingen daarna, omdat je hebt mensen dat proberen even je uit te halen en het gaat niet lukken. In de vierde week hebben wij de 6 van zwaarden. Dat betekent dat je bent op een einde van een moeilijke situatie dat je heeft. En die energie van balance en justice komt in. En whatever de situatie is. Je kan het eind van je vakantie. Eind van verschillende situaties op reis. Whatever de situatie was. Daar komt een eind daar naartoe. En die energie van balance en justice komt in. Het is goed in deze manier met de 6 van zwaarden. Omdat je gaat weg van een moeilijke situatie. Omdat in de derde week de touwen komt tot een eind. En dit is best wel een goede positive energy, dat gaat je even verder brengen op een goede manier. De laatste weken heb je de 4 van staven en dit is zeer goed, de 4 van staven. En de 4 van staven heb de energy vibration van je intuïtie, balance, whatever de situatie was, en de geheim komt uit. Als je bent iemand die schrijft boek en dat soort van dingen, whatever de situatie is zeer positief. Van wekens door, als je hebt een boek en je wil de boek even gaan publish, is een goede
De laatste week is een goede tijd om de boek te gaan publish, oké? Dus dit is zeer positief, whatever de situatie is. Leer eer even dat bepaalde situatie, dat we kan echt niet tegenwerken bepaalde dingen. We moeten laten bepaalde dingen even lopen. Whatever de situatie is, daar komt echt veel uitnodiging. Er komt heel veel liefde in je leven. Whatever. Kijk hoe en wat voor energy vibration vibreert je in. Omdat als jij bepaalde dingen niet krijgt, dat betekent dat je vibreert niet op de positive energy vibration. Liefde wordt zeer positief. Heel veel samenwonen en de hand in ten huwelijk gaan vragen. En dit is zeer positief. Voor de zonmensen, wat hebben wij voor de zonmensen? We hebben hier hebben wij de energie van Jupiter. En dat is goed. Maar we hebben Saturn, de planeet, dat govern jullie. En we hebben Uranus en Saturn. So heel veel mensen career. Je krijgt je creëert word voor anderen. Oké? Whatever de situatie is, er zijn heel veel situaties waar je career wordt voor anderen. Oké? Maar een geluk van iets nieuws komt in je leven. Dus dit wordt zeer positief. Oké? Dit wordt echt zeer positief. Als ik kijk naar de lunemensen. Wat hebben wij voor de lunemensen? De lunemensen is zeer positief vanwege doordat we krijgen Neptune. Dus voor de lunemensen die werken met psychic en dat soort van dingen. Dat is zeer positief. Je gaat even in je nachtdroom naar Neptune. En dan heb je, whatever je situatie was, en je hebt een rechtszaak. Je krijgt echt een goede uitkomst voor de lunemensen. En voor de liefde, je krijgt zeer positieve liefde in je leven. Echte liefde. Dus whatever de situatie is, het wordt goed en een zeer positief uitkomt voor jullie lunemensen. En dit wordt zeer positief. Dus, nogmaals, wees voorzichtig op bepaalde dingen. Snap dat verandering komt in je leven, maar goed verandering. Whatever that was on track, wordt gebalanced. En de liefde wordt echt goed. Het komt echt goed. Het komt echt zeer positief. Echt goed. En niet vergeten dat de 2 van cup is je energy vibration in deze week. En het is zeer positief. Dus we komen tot het eind. En het is dat je gedachten kom in contact met een machtige sfeer van vortex van attractie. Dus wees voorzichtig wat je stuurt uit in het universe, want whatever je stuurt uit, dat krijg je binnen. En dit is zeer positief, omdat jullie moeten realiseren dat whatever je gedachte is en je stuurt uit in de universe, dat is wat je krijgt wel terug. Ik ga het even bekijken, de maand voor jullie. Het is een maand van nieuwe beginnen, de eind naar een moeilijke periode en echt positieve situatie komt in je leven. Dus het is de eind van een slechte periode en nu komt heel goede positieve energies in je leven en dat is best wel goed. Dus whatever de situatie is in je leven, whatever geheim daar was op het eind van de maand, het komt best wel uit. In de derde week, whatever leugens en dat soort dingen, komt to the end. Verwacht in de eerste week een verrassing en de tweede week ten huwelijk of een samenleving contract of uitnodiging om samen te gaan en de energie van whatever de situatie was dat je had meegemaakt in het buitenland of whatever, vakantie komt tot een eind en dat soort van situatie. Dat is waar het zeer positief. Het is een tijd wanneer het is echt het eind van een moeilijke situatie in je leven. Whatever de moeilijke situatie was in je leven, het komt echt tot een eind en je krijgt een verrassing in de eerste week van augustus.
zoek de verrassing omdat het komt. Relatie is goed. Daar komt echt een connectie, een band met een relatie. En dat is zeer goed. Positieve dingen komen in. En ook voor de sun, moon en rising van juli. Het is ook positief voor de sun mensen. Je career wordt veranderd en je krijgt geluk in je nieuwe career. Whatever dat is. En voor de moon rising mensen. Je krijgt echt liefde. Je wint whatever rechtszaak dat je heeft. En je gaat connect s'nachts met Neptune, de planeet van Neptune. Dus ik ga even zeggen namaste. Ik wens jullie een zeer fijne maand. Een like, shares en een thumbs up. En ik spreek jullie volgende maand. Namaste.